Ares speelt weer een thriller tegen Grains. Arkemasse Boys op jacht naar punten tegen titelkandidaat. En Jeffrey Gouwenleeuw, groeibriljant van Heerenveen. Het is maandag 10 oktober. Welkom bij Boppenslag. Goejoen, in de komende 24 minuten omtinken voor de Friese sport van het Oude Weekend. En Jonkendal neemt de onderwerpen ook nog een reportage van zielster Marit Bouwmeester. Zij gaat voor goud op de Olympische Spelen. En nog meer Olympisch nijs, want het wichtigste sportnijs dat kwam uit Tokio. Want Epke Zonderland is nog altijd in de race voor een ticket voor de Olympische Spelen. Zelfs turende de Lemster net goed, maar hij plaatst hem toch nog voor de WK-finale op het rek. Zonderland kwam in Tokio maar de skrik vrij. De Lemster turnde juster al, maar zijn score wie net al te heeg. Met 15,1 stiet hij op een voorlopig 6e plak. En Joert kwamen nog een protte orenturners in actie. Maar Epke Zonderland bleun in de top 8 steen. En dat betekent dat hij komende sneun in de finale turnje mooi. En als hij dan een medaille pakt, dan is hij wis van deelname aan de Olympische Spelen in Londen. De basketballers van Lazolek Ares willen dit seizoen mooi draaien in de top van de Basketball League. Hoe oors wie dat Sonjelien. De ploeg kwam toe als rookie in de eredivisie en moest het gelijk opnemen tegen topfavoriet Grains. Ares kwam als nijeling in de eredivisie en de wie geen chinstonder die te te serieus naam. Maar mijn spelers, als Justin Tatum, Brandon Woudstra, Dallas Logan en onder leiding van coach Tom Simpson stunte Ares in Grains toch fort in een vol Martini Plaza te winnen. En benamen deze 360 dunk van Dallas Logan dreunde doe nog lang nooit in Grains. En in de zon hierna kwam Ares neer weer ta een overwinning in Grains. En oude sneur mocht Ares het op een nijbeziekje in de Martini Plaza. En het vertrouwen is groot, want verleden week won de Ljouwerters van loonskampioen Leiden. En voor dik 2400 taskogers waard Grains tjen Ares een geweldig spannende wedstrijd. Maar Louis van Gaal op de tribune begint Ares aan zijn tweede wedstrijd van het seizoen. Maar de wetenschap dat de Ljouwerters altijd weer opvallen kunnen op een sterke Amerikaan. Vrienden weekend nog goed voor 30 punten, Lance Jeter. De Grains beginnen goed onder de wedstrijd, hebben vastsprong genomen in het eerste kwart van 24-15. Maar Ares komt goed weer waarom in die tweede periode. Deze 3 punten is daar het bewijs van Garrett Punch. Ze komen zelfs maar 1 puntje voor in de tweede periode, 32-31. Maar toch ging de Grains maar een vastsprong, een grote vastsprong. De rest in Trodisse toch wel een beetje pijnlijke buzzerbieter van Duriso. Is de rest dan 46-38. En ik in het begin van die tweede helte binnen de Flames, de Casterra Flames, nog altijd een de betere ploeg. McCleary hier, maar de vrije assist van Doriso 64-53. Maar Ares knokt hem bij waarom. Deze 3 punten van Garrett Punch is het begin van een vrije fase. 70-68 is dan de staan. En Fontenay, de rebound van diezelfde Punch. De fast break. Hij shot aan de linkerkant. Lance Jeter en die komt ik maar een 3 punten. En dus is daar een in de vastsprong. Martini Plaza wordt stadig onstil. 71 de vastsprong van de Ljouwerters. En het god wordt zelfs nog groter. En door deze 3 punten van Punch wordt het 28-22 in de vierde periode. Maar Grains knokken hadden we weer om. Balverlies aan de kant van Ares. En via Doriso nu uiteindelijk Westby de score. 76-28, 2 puntjes verschil. En we komen echt in de eindfase van de wedstrijd. Dit is een fout die de maken wordt op Adako. 2 vrije worpen maar niet nimmer. En hij smiet ze er alle 2 in. Het god is dan 3 punten, maar nog een lietse 2 minuten te gaan. 80-77 voor Ares. Maar dan David Bell. Ze is maar de Lance Jeter van Grains. Maar een 3 punten. En dus 80-80, maar nog oorlog minuut te gaan. Het wordt verschrikkelijk spannend in die eindfase van deze wedstrijd. Hier Dawson, maar balverlies. En dan kan Grains eruit komen. Maar ik dat misleid het. Die steelkunstjeren die het net aanmaakt. Dus kan het Grains zit ik net echt die werkmaatje in deze wedstrijd. Hier Lance Jeter knokken voor de bal, maar hij houdt balbezit. Gaat dan richting de basket. En scoort net. Maar krijgt wel een fout mee. En dus 2 vrije worpen voor Lance Jeter. Hij mist de eerste. En dus nog heel te staan van 80-80. De tweede gaat erin. Dus 81-80 voor Ares. En ik Grains mij daarna 2 vrije worpen nemen. De eerste die is er al ingegaan. En dan de tweede.
Die wordt mist. Dus 81 scoren. Nog 46 seconden op een scoreklok. Bal bezit van Ares, maar Lance Jeter. Ziekje naar de vrije man. Die vindt er. Bij Chitwood. Maar die mist. En dan wordt het heel spannend. Want dan kan Grace maar nog 24 seconden te gaan het aanmaatje. Ze nemen de tijd ervoor. Balbezit van David Bell. Lid de scoreklok maar even voor tikje. Want dan kan ze misschien die werkmaatje in die laatste seconde. Er wordt een fout op David Bell maken. En dus maar nog een dikke 2 seconden op een schotklok. 2 vrije worpen. De eerste die gaat erin. En dus 82-81. De tweede van David Bell. En ik die gaat erin. Nog 2 seconden. En vot een time-out die er onvregen wordt door coach Erik Braal. Dat betekent dat Ares de bal op eigen helte uitnemen mag. En Sil beziekje wat het dwaan om die achterstand van 2 punten. De bal is bij Gerard Punch. Hij keert naar Lance Jeter. En dan wordt er een fout op hem maken. En de vraag is dan, wie dit een 3-puntspoging of net? Dus kies je op de boord van net. Nee, 2 vrije worpen voor Ares en net 3. Spelers bent er net mee eens, maar goed. Ares had nog de kans om wat te dwaan om die achterstand van 2 punten. 83-81. Komt er nog een verlenging of net? Hij mat ze er alle 2 ingooien. Disse Lance Jeter. Van 24 taskers. De drukken op de schouders bij Lance Jeter. De eerste gaat erin. 83-82. En als deze laatste drukking gaat, dan komt er dus een verlenging. Geen er maar onsteen. Haast 24 taskers. Die wollen was stoot deze er net in gooist. Lance Jeter. Maar hij gaat er dus net in. En dus gaat de oerwinning naar de Graces. Gasterra Flames wint met 83-82 van de Ljouters. Maar deze ploeg had haar werk goed zien litten. De droeven zijn zoer, maar Ares draait mij in de top van de Eredivisie. Ja, en vanzelfs gaat het naar Oudin hoe die allesbeslissende laatste vrije worp van Lance Jeter. Vlien wieke nog de Gruttemans in Leiden, maar nou dus de Slemiel. What were you thinking at that moment? Make them. Of course, I want to make them sit into overtime. I mean, the first one felt good and went in. The second one felt good too. I mean, it just hit the front rim. I mean, them the moments that you want to live for as being a leader. And usually, I mean, I'm going to come through. And this time I didn't. Ik vind dat we heel competitief zijn hier. Dus ik vind eigenlijk dat we Groningen best op de pijnbank leggen. Dus dat ze hier ook wel weer goed wegkomen. Ik bedoel, ook doordat ze bepaalde details beter uitvoeren dan wij. Ik bedoel dat jullie eigenlijk beter waren? Nou, ik vond dat wij in de tweede helft beter waren, ja. Maar ik denk dat als je de slotsom over de opening van de competitie is uitstekend. 2 wedstrijden die we allebei laten zien dat we bij de top willen horen. En nu is het aan ons om dat niveau vast te houden en eigenlijk nog beter te worden. Harkemasse Boys had een drege seizoenstart. In de beker wie er nog het succes met de uitschakeling van Willem II en komt er nog een hichtepunt met de wedstrijd in Sportclub Heerenveen. Maar in de competitie draaide de Harrekieten stroef. Vlien wieke waard na een 2-0 vastsprong met 3-2 verlen van ARC. En dat wie alweer het 5e verlies in de topklasse. Aron Sneun, Masten de Boys, het opnemertje kampioenskandidaat Rijnsburgse Boys. Openingsfase van de wedstrijd Roel van der Meulen, maar de paas op Oebele Skokker. De man maar de ideeën bij Harkemasse Boys. Skokker prachtig voorbij Mustafa Celen. Het schot misleert het dan. Maar het is een karakteristieke actie van Skokker. De eerste goede kans is voor Harkemasse Boys. Koelman. Op Jos van Beuningen, de rechtsback die het graag mooi opkomt. Is René van der Wijk kwijt en dan de vastzet op Martijn Gootjes. Nou, kopt hem er maar in. Nee! En ik in tweede instantie krijgt Danny van der Vijver hem er net in. Hoe is het mogelijk? Maar Rijnsburgse Boys wordt gevaarlijker. En het is heel tijd door de rechterkant. Joost Koelman laat hem weer om op Damiano Schet. En via Jacob de Vries giet de bal oer. Maar de corner bloedsteen. Die komt scherp voor de goal en hij gaat erin. Het is Jos van Beuningen die het Rijnsburgse Boys op 1-0 kopt. En hij de bleed mooi zat te zien. Rob van Bunderen liet hem de cheese van de bal eten en Van Beuningen kopt raak. Harkemasse Boys maakt in de achtervolging. Vanzelfs mooi Oebele Skokker. Skokker nog altijd. Koos Werkman. Waarom op Oebele Skokker? Die kan uithellen, maar het schot is net dreig genoeg. Keeper Richard van Nieuwkoop kan hem pakken. Bart Vreken en weer een onval oer Jochs. Nou is het Resham Sardar. Die vindt Damiano Schet. De ronde van het strafschopgebied. Schet loopt naar binnen. Helpt uit en het is 2-0.
Een hutskot van Damiano Schet. En hij liet Jacob de Vries kans lees. Arjen Bergsma zit er net kwart genoeg bovenop. En het is 2-0. Ingooi van Skokker op Jeni. Krijgt van het skoft. Knappe actie van de onvierder van Harkemasse Boys. Die vindt Van Bunderen en die prikt hem erin. Het is 2-1. De onstuitingstreffer krijgt van het skoft. Een echte spitse goal. Werkman maar de lange bal. Van Wijk laat hem clear voor Van Bunderen. Van Bunderen van zijn tweede. Maar nee, Van Nieuwkoop die pakt de bal. Mooie paas, maar de boetekant op invaller Jeffrey Winter. Mijn dochter vindt er een mooie speler. Nee, de bal gaat via Reinder Slager hoe de achterlijn en dat betekent een corner. En waar is het raak uit dit speelmoment? Joost Koelman maar de 3-1. En dit maar de verdediging van Harkemasse Boys hem zelfs onrekenje. En dan is de wedstrijd vol beslist. In de slotfase dan nog is dit geen goede spul. Het ligt er wel op, maar het maakt er ook in. En dan is het makkelijk Schet op Winter. De Vries is uitspelen en Jeffrey Winter, hij bepaalt de eindstand op 4-1. En de ploeg van trainer Wiebe Roodhuis zit dus op een nij met lege handen. En dat wielster meer mogelijk lieken. De zwargen bij Roodhuis nemen dan ik ta. Ja, het blijft tot 10 minuten voor tijd 2-1. En ja, dan heb je alle kans om nog een puntje te pakken. En dan is het echt een bonuspunt hier. Maar vervolgens maak ik het weer zo makkelijk af. En sta je met lege handen, heb je 9 wedstrijden gespeeld, 5 punten. Sta je derde van onderen. Moet je achter je oren krabben en je wel realiseren dat je aardig gespeeld hebt. Dat je weinig punten hebt gehaald. Dat het prachtig is dat je een bekerwedstrijd in Heerenveen speelt. Maar wat overblijft zijn die 5 punten en dat baart me zorgen. Je weet waar je staat en je weet dan dat het moeilijk is elke wedstrijd weer. Want je moet wel punten pakken. Hè? Daar ben ik emotioneel wel van bewust. En ja, je kan druk maken, je kan gekke dingen doen, maar ja, uiteindelijk we moeten emotioneel maar die punten pakken. Dus dat moet gewoon vanuit de rust in de kop. En dat zult uiteindelijk vast wel een keer komen. De staan dan in de topklasse GVVV gaat onder leiding, volgen toch Rijnsburgse Boys, al hebben die wel een wedstrijd minder spelen. Harkemasse Boys zit op het tredje plak en had liekevolle punten als SVZW en Lisse. Sneun dan speelt Harkemasse Boys thuis de wedstrijd in Noordwijk. Jeffrey Gouwenleeuw had amper 10 wedstrijden op het hoogste niveau spelen voor Sportclub Heerenveen. Maar nu al is de 20-jarige centrale verdediger een vaste weerde in het overtal van trainer Ron Jans. Zijn prestaties voelen ook op in Zeist, want Gouwenleeuw wat oproepen voor Jong Oranje. En heel stiekem tinkt hij al een stap hegerop. We beginnen deze reportage met een quizvraag. Hokkerhoen jet bij Jeffrey Gouwenleeuw. Ik kwam volgens mij thuis van de training en ik had €50 op de kast gelegd. En nou, die was er dus vanaf gewaaid of ik weet niet hoe. En toen, nou ja, ik zoeken natuurlijk, want ik kon het niet vinden. En toen keek ik in het huisje van de hond. En toen lagen er allemaal snippertjes van die €50. Dus toen was die €50 weg. En dit is het goede antwoord. Zijn naam is Ras en hij is dus aardig in Weerde omheen gaan. We blijven trouwens nog even bij de foto's, want we hebben jouw plaatjes mooi om van centrale verdedigers en vreet je on Jeffrey Gouwenleeuw om een eerste reactie. Petter Hansson. Ja, ik denk dat hij tot nu toe een van de beste verdedigers is geweest bij Heerenveen. Misschien wel de beste? Ja, misschien wel de beste samen met Timo Klompen misschien, denk ik. En Johan Hansma. Ik denk dat hij wel iemand was die vooral bikkelhard was. Tenminste, zoals ik me hem kan herinneren. Maar wel een echte leider? Ja, tenminste dat wat ik over hem heb gehoord. En dat hij echt altijd de leider was. Ja. Zou jij dat kunnen zijn? Leider? Ja, ik denk dat ik dat in de toekomst zeker moet worden, ja. Het gaat hut met de carrière van Gouwenleeuw. Verleden seizoen maakte hij in de wedstrijd in Excelsior zijn debuut voor Heerenveen. En nu al is de 20-jarige verdediger net meer voor te tinken uit het eerste overtal. Hij kreeg een uitnodiging voor Jong Oranje en zag hoe zijn ploeggenoten Aroene Tongensje een 1-0 overwinning in eerste riek uit het vuur sleepten. Gouwenleeuw hier hopen om zijn debuut te maken van Jong Oranje, maar wacht het nog op zijn eerste speelminuten. Hoe speciaal is dit shirt nou voor jou? Nou ja, toch wel speciaal denk ik. Ik heb al verschillende shirts van de jeugdelftallen van Nederland gehad. Maar Jong Oranje is toch weer een stapje hoger als dat. Dus ja, het is een mooi shirt. Nummer 12. Het had eigenlijk een ander nummer moeten zijn.
Ja, persoonlijk heb ik liever nummer 3 of 4 natuurlijk. En, maar goed, het is het eerste shirt, dus dan kan je nog niet zoveel eisen. Ja, want je ploeggenoot, Luciano Narsing, die droomt al hard op over het WK in Brazilië. Ja, inderdaad, ik had het gezien, ja. Maar nou, ik denk dat het nu nog niet realistisch is. Maar goed, je weet natuurlijk nooit hoe het tot volgend jaar voor staat. We pakken de tweede foto erbij. Dat is Piqué van Barcelona natuurlijk. En, ja, qua voetballer is hij mijn voorbeeld, zeker. Ja. Want wat maakt deze jongen nou zo goed? Ja, ik denk dat hij een voetballende verdediger is, zeg maar. Niet alleen maar hard en schoppen, zeg maar. Maar hij probeert alles altijd voetballend op te lossen. En daar hou ik wel van. Intussen is het tijd om hoen ras uit te litten. Want ik een hoentje van zo'n 20 centimeter had zo zien behoeften. Even plassen bij de buren. Krijgt voor omvang van de competitie rekken Gouden Leeuw blessure. En tafel of net, doet hij weer fit wie, kregen Heerenveen amper meer doelpunten in. Gouden Leeuw had intussen zijn eerste doelpunt in de Eredivisie al op zijn namen staan. Dat moet niet gekker worden. Ja, want op dit moment speel je gewoon ervaren jongens als Kruiswijk en Michel Breuer. Die speel jij uit de basis. Ja, en ja, Arnold is dan natuurlijk ook al een tijdje geblesseerd. Maar goed, ja, de ene zijn dood is de ander zijn brood. Dus wat dat betreft, zo gaat het gewoon in de voetballerij. De tweede foto die we erbij pakken is die van Ruud Krol. Maar de voormalige record international zei Jeffrey Gouwenleeuw net zo'n soort. Ik heb geen idee. Op 15-jarige leeftijd maakt Gouwenleeuw de oerstap van de amateurs van ADO 20 naar de jeugd van Heerenveen. En nu, 5 jaar later, wordt het Gouwenleeuw al hut op te dromen van een volgende stap. Ik denk dat een mooie volgende stap voor mij zou zijn, een topclub in Nederland. Dus dan denk ik aan Twente, PSV of Ajax. Welke club heeft dan je voorkeur? Ik heb eigenlijk geen voorkeur voor één van die 3 clubs. Ik denk, het zijn alle 3 de top van Nederland. Dus als ik bij één van die 3 clubs zou mogen en kunnen spelen, dan zou ik er niet over twijfelen, denk ik. En dan de laatste foto. Ja, dat ben ik zelf dus. Die komt je bekend voor? Ja. Wat moet er nog beter bij jou? Dat ik soms nog wel eens misschien wat harder kan zijn. En niet alles proberen voetballend op te lossen, maar als het soms de bal in de tribune moet, dat kan ook gewoon het stadion uitschieten, bij wijze van. Heeft hij zijn behoefte gedaan? Ja, hij heeft alles gedaan. Mooi zo. Dan nog een paar berichten, want beachvolleyballers Richard Schaal van Ljouwert en Reinder Nummerdor pakten dit weekend haar eerste seizoensoverwinning. In Marokko skreun ze het World Tour toernooi van Agadir op haar namen. Schaal en Nummerdor hier in actie op het NK dit hier wonnen in de finale in Agadir van de Duitsers Brink en Rekkerman. Het draaide uit op een spannende treiensetter en de laatste set ging mij 15-11 naar de Nederlanders. Het seizoen van Schaal en Nummerdor zit er nou op. Ze hoegen Takomir alleen nog maar farmbehoor te tonen om wist te wezen van de Olympische Spelen. En van volleybal op het stroon naar de zeel, want de volleybalvrouwen van Snits kon in de Supercup krekt net stunten tegen regerend landskampioen en bekerwinnaar Weert. De waard uiteindelijk mij 3-2 verlen. De Snitstervrouwen mooien de Supercup spelen als verliezend bekerfinalist en ze pakken verrassend de eerste set. De tweede en de derde set gingen vervolgens naar Weert. En dan liek het oer, maar Snits sleepte nog een allesbeslissende 5e set uit. En in de laatste set is het toch weer Weert die het krek te sterk is. Het wordt 15-10, maar Snits kan het nijseizoen met vertrouwen te meer te zien. Zeker, ik denk dat we gewoon dat we inderdaad gewoon moeten streven naar hoger eindigen dan vorig jaar. Ik denk dat we gewoon voor die 5e plek moeten gaan. En ja, dat is een mooie doelstelling, denk ik. Nog 286 dagen en dan begint de Olympische dream van Marit Bouwmeester. De laser radiaalzielster uit Watten had de Lotte Heeglijn, want ze gaat maar voor 1 medaille die met de kleur goud. Als nummer 1 van de wereldranglijst leidt ze op koers, maar de concurrentie zit net stil. En dus wordt er echt bikkelhut traind. Ik moet aan de boord. Ik ga nu snel in Australië toch? En het was een hele maand en dan mooi kwist heel even tussen en dan het was een hele maand naar Miami. En dat ben echt eigenlijk de periode waar ik qua training echt nog een grote stapje zetten. Dat wordt echt een heel belangrijke winter voor mij.
till my bone, till the roof comes on, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high head, I'ma rip this shit till my bone. Ja, we hebben toch hoe we daar komen met op de Olympische Spelen. Nou, dat hebben we al redden, 6 maanden. En nu moeten ze daar nog in topvorm wezen. Dus dat is wel waar we nog een bouwen binnen. Ik zit eigenlijk sowieso wel zo'n dagen in de week in het fitness en daarna sta ik op het wetten. Maar ik vind dit eigenlijk nog het leukste deel van het hele sport. Zielen, dat vind ik leuk omdat ik win, maar dit is echt wat ik echt leuk vind in de vrije tijd. Marit Bouwmeester in Tusken is 23 jaar. En het traject is al een aantal jaren in gang. Een begeleidingsteam bestaande uit een diëtist, een mental coach, een fysieke trainer en een zielcoach is dwaande om Marit in Weymouth te krijgen. Haar zielcoach is Mark Littlejohn. She's very young and much younger than most of the girls you've seen here today. And she's got to learn a lot to be able to get to the top. And I think we're on track. Dat wie 2 jaar in Medemblik. Marit Bouwmeester won haar eerste World Cup daar in Nederland. Intussen won ze er al 5 en staat ze al 2 jaar op nummer 1 op de vrouwenranglist. De vraag is likwijls, is Marit net bang dat de concurrentie dichterbij komt? Ja, ik denk dat ik sowieso best wel vaak bang ben of onzeker. Maar ik denk dat dat juist eigenlijk mijn soort van benzine is. Of hoe zeg je dat, je fuel voor... En je motivatie om keihard te trainen elke dag weer. En moet ze gewoon om zo'n uur uit je bed te komen en op de fiets te stappen. Dus ja, ik gebruik het eigenlijk al eerst maar in mijn voordeel. Natuurlijk, je weet net hoe het volgend jaar hier nou in. Ik bedoel, tijd zal het laten weten of ik de beste ben volgend jaar of net. Dus ja, natuurlijk denk je er gewoon na en ben je er wel eens bang voor. Maar ik zet het nou gewoon in keihard te trainen. En zij zit net stil, maar ik zit echt zeker net stil. En ik ga het maximaal eruit halen. En ja, dan wil ik het goud volgend jaar wel mooi nemen. Till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit till my bone, till the roof comes on, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit till my bone. Is zij nou echt bovengemiddeld sterk bijvoorbeeld? Ja. Ja, absoluut. Ja. En ik denk dat Marit mij, dat ze even een triambla eventjes even op een achterrij snijden even doet en dat ze even een hele marathon even zo rent en dat ze gewoon die krachtoefeningen maar heel veel power doet. Dat is echt hartstikke goed. Ja. Ze is echt bovengemiddeld. Maar dat mag ik, want toen reist het net op. Ik probeer je mooi zo licht mogelijk gewicht te zien, maar zo sterk mogelijk te wezen, zodat ik de famkes mooi heel goed bij kan houden. En wat dat betreft met 2K de grootste uitdaging, want die peurt wordt het altijd hut, zei ze. Dus mijn concurrent is van 10,5 kilo zwaarder als mij, dus het wordt voor mij een mooie uitdaging om ze te verslaan in Wien. Till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit till my bone, till the roof comes on, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my high, I'ma rip this shit till my bone. Hoeveel kansen hebben ze binnen er, nevens daar? Ja, het is heel verschillend. Bij het Zielen heb je natuurlijk Zachterwien, Huddewien en iedereen had zijn favoriet. En ik ben vooral heel erg oud, dus ik kan maar elke waardtype mooi komen. En dat was goed bij het waar van Weymouth. Maar ja, je weet nooit wat je krijgt, want ja, het waar het hij net in de hand. En daarom is dat soms wel het moeilijke van de sport, dat je dat net kan controleren. We toen Olympisch wetter gaan. De laatste 3 keer dat ze er mij in haast. Wie is nummer 1? Ja. Ja, het houdt een heel hoog vertrouwen met ik zei. Maar ja, de belangrijkste wedstrijd moet nog komen en dat is natuurlijk volgend jaar. Dus ik zou ze alle 3 hier leveren als ik volgend jaar kan winnen. Begin december, dan is de eerste grote test in Australië, in Perth, om correct te wijzen. Daar zal Marit Bouwmeester dan bezieken om voor het eerst wereldkampioen te worden. En dan nog dit, want de sportredactie, en dat ben wij dus, wij hebben een draafhinder gekocht. Dirk Buitenzorg je het hinder en wij hopen je eigenlijk dat jou ons nou helpen willen
om dit hinder de baan op te krijgen. Ons coach is nou hier in de studio, eindredacteur Gerrit de Boer. Ja, Gerrit, begint dat te geniezen, want wat moeten wij nou maar een hinder? Ja, nou, wij hadden dit verhaal in het sportprogramma op radio. Dat er een opleide draver voor €100 voortgang. En dan waarschijnlijk bij de slachter te landen komen zoeken. Nou, dan zijn dit kennen. Dus toen gaan we de sportredactie zeggen: jongens, je mag wat aan doen. Nou ja, dan krijg je een hele spontane actie en keer je een hinder. Maar dit is het hinder wat we nou in beeld joggen? Ja, dit is hem. Hij is nu een jaar en 5 maanden oud en hij komt uit de stal buitenzorg. Een tophinder? Nou ja, het is in ieder geval een stal met namen. En ze schijnt ik wel goede itememmen te hebben, maar die moeten hun nog wat bewijzen. Maar goed, het is een beest wat wel een goede achtergrond had. We moeten nog wel wachten dat het lukt. Ja, vanzelfs. En wat willen wij nou eigenlijk van de meesken? Van de meesken thuis? Wij willen heel graag dat de mensen ons helpen. Terug op een bankrekening noemen wat we hier hebben, wat geld te starten. En dan kunnen wij de opleiding van dit beest betalen de komende tijd, de komende jaren. En uiteindelijk hopen we natuurlijk dat de prijzen wint op Wolvergeer. Ja, want waar zit het beestje nou? Bij de koffieautomaat of heeft hij een eigen stal gekregen? Nee, hij had een stal voor hem voen en een trainer voor hem voen. En het komt al goed. En we horen echt alle mensen goed op hechten van hoe het verder gaat. Nou, ik ben heel benieuwd. Tegen dank voor die komst hier naar de studio. En ons Safir Tongensje, meer sport. Want dan zit de motorsport centraal in het Boppenslag Café. Waar weet dan hoe dan ook nog een hele gezellige jong. Dag.